Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een 19-jarige man is gisteravond doodgeschoten. De schietpartij zou hebben plaatsgevonden bij een snack aan de Kaya Augusto Boulijn in Brievengat. De man zat met zijn vriendin in een auto toen hij werd beschoten. Na de schietpartij zou de vrouw de man hebben vervoerd naar een appartement aan de Cascoraweg. Op het moment dat een ambulance daar aankwam was de man al overleden. De politie onderzoekt de zaak. In een gezamenlijke brief hebben verschillende schoolbesturen hun kanttekeningen geplaatst bij de maatregelen die de overheid heeft afgekondigd. Minister van Onderwijs Eugène Ruggenaat maakte eerder deze week bekend dat vanaf volgende week er niet meer dan 25 leerlingen in de klas mogen zitten. Dat heeft te maken met de nieuwe coronaregels. Maar volgens de scholen kunnen er niet meer dan 15 leerlingen in een klas zitten als de scholen zich daadwerkelijk aan de sociale afstand moeten houden. De scholen vragen de minister om hulp bij het geven van meer digitaal onderwijs. Veel scholen zouden niet voldoende internetbandbreedte of devices hebben om onderwijs op afstand te kunnen geven. De vereniging Importeurs Farmaceutische Producten heeft eerder deze week laten weten dat ze het niet eens zijn met de nieuwe prijzenlijst voor medicijnen die de SVB samen met het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft opgesteld. De lijst is per 15 september ingegaan. Eerder lieten apotheekeigenaren ook al weten dat er wat hen betreft op een verkeerde manier wordt bezuinigd. De SVB vraagt nu alle betrokkenen rustig te blijven en zich te houden aan de eerder gemaakte afspraken. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Minister van Gezondheid Sita Jezus Leitu heeft vandaag in de Extra gereageerd op de commotie die is ontstaan toen bleek dat importeurs van farmaceutische producten en apotheekeigenaren het niet eens zijn met de nieuwe medicijnlijst die de SVB heeft opgesteld. Volgens haar was echter iedereen op de hoogte en is de bedoeling dat er 34 miljoen moet worden bezuinigd. Het is niet de bedoeling dat de apotheekeigenaren patiënten extra geld vragen voor medicijnen, aldus de minister. Wat haar betreft moet iedereen zich gewoon aan de regels houden. De politie heeft gisteren 2 huiszoekingen verricht. 1 bij een huis aan de Winston Churchillweg en 1 bij een garage in de wijk Kanga. Daar is gezocht naar een wapen dat vorige week vrijdagavond is gebruikt bij de moord op de 42-jarige Rutson Lacroum. De 50-jarige dader heeft zich kort daarop bij de politie aangegeven, maar het is nog de vraag waar het wapen is. Het Caribbean Prevention Center van de Fundación Prevención in Otra Banda is eerder dit jaar een darmkankerproject begonnen. Het doel is om ervoor te zorgen dat als mensen de ziekte hebben, deze al in een vroeg stadium kan worden gesignaleerd. Dat verhoogt de overlevingskans. Er zijn bijna 800 mensen gescreend en het pilotproject is geslaagd, aldus de Caribbean Prevention Center. Nu zal er de komende maanden een uitnodiging worden gestuurd naar meer dan 6000 mensen om zich te laten testen. Op Bonaire zijn gisteren 4 nieuwe gevallen van corona geregistreerd. Daarmee is het aantal actieve besmettingen gestegen naar 11. 8 mensen zijn in totaal al opgeknapt. Zoals bekend is er eerder 1 persoon op Bonaire overleden. Meer dan 1000 mensen zijn getest en er zijn bijna 100 mensen in quarantaine.
Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.